Welke os kan ons iets leren? Poes, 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 poes. En een fietsband repareren. Poes, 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 poes. Rock en roll en op de samba danst hij met je mee. Die laat zich niet koeieneren. Poes, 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 poes. Poes, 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 poes. De paddenstoelgang. Let je er wel goed op dat er paddenstoelen zijn die je kunt eten en andere weer niet? Ja, vooral die giftige jongens, daar moet je voor oppassen. Zo'n paddenstoel zou ik wel in mijn huiskamer willen hebben. Wat een prachtexemplaar. Dat hadden we niet afgesproken. Ik word altijd zo bang van een slang. Die slang kan voor mij de boom in, maar of hij dat doet, dat is weer een andere vraag. Dan doe ik het maar. Zo, daar heeft hij niet van terug. Ik moet nog koffie zetten. Wel ja, geef hem maar weer een draai aan. Dat scheelde niks. Niet daarheen. Niet daarheen. Dat lijkt me niet verstandig, Piggy. En nou is het afgelopen. Als je dat nog een keer doet, krijg je met mij aan de stok. Nee, ik ben geen neusboes. Viel best mee. Wat een opluchting. Als je niet op zoek bent naar paddenstoelen, struikel je erover en nou zie ik er geen één. Dat bedoel ik, een reuze paddenstoel. Bingo! Ik word gek, nou zie ik overal op paddenstoelen. Hij is misschien niet de leukste thuis, maar hij smaakt wel het lekkerste. Als je me nou... eindelijk, dit kan niet missen. Kom maar hoor. Laat me zakken. Mag ik misschien een ritje op een glijbaan? Jata! Ik zou bijna sorry zeggen. Waarom heb je niet even tegen me gezegd waar je naartoe ging? Genoeg gepraat. Heb je al een paddenstoel? Even kijken. Nee, natuurlijk niet. Ik zocht jou. Dat is waar. Goed, we beginnen weer gewoon opnieuw. Alleen een paddenstoel geeft een goed gevoel. Ik vind het altijd zo leuk als jij gaat overdrijven. Ik heb er een. Yippie! Eindelijk zie ik weer eens familie. Hop, doe de groet aan tante Nelly. Heb. Kom op. Ik dit voor mijn lol doen. Ben ik wakker? Zo, dat doe ik hem niet na, hè. Gaan we een beetje leuk zijn? Waarom neem je geen paprika? Hier heb je toch helemaal niks aan? Moet je nog eens een keer proberen. Goed, ik ga al. Ik weet het niet hoor, Boes, maar volgens mij moeten wij dit helemaal anders aanpakken. Misschien lukt het met een vinger in mijn mond. Zo, Boes. We hebben ze gevonden. Dat zou ik me niet al te hard roepen. Ik lach me een buk als het lukt. Toch moet het kunnen. Ja, leuk gevonden al zeg ik het zelf. Inleveren, die handel. Jata! Niet zo snel. Wacht nou op mij. Oh.
Ja, nou. Ai. Dankjewel. Zeker nog nooit van voorrang gehoord, hè? Hij heeft vast geen rijbewijs. Zo'n bumper zou verboden moeten worden. Het is altijd zo lekker rustig in het bos. Alleen wel jammer dat ze hier geen paddenstoelen hebben. Zeker weer zo'n dolle mol. Dolle mol. Je kunt zeggen wat je wilt, maar ze hebben wel humor. Poes, alsjeblieft, zeg nou eens wat. Waterstoelen, die zijn nog veel lekkerder. Bekijk het maar. Leuk straatje. Kijk, dat ziet er alweer beter uit. Oh. Wat een water. Zouden er nog wel paddenstoelen bestaan? Tja, misschien moeten we aan de tekenaar vragen of hij er een paar wil maken. Nee, we moeten zelf toch ook een paar kunnen vinden? Als ik niet snel een paddenstoel heb, dan ga ik door mijn dak. Daar schiet je niks mee op. En dan moet je trouwens eerst naar huis toe. Ik moest nog iets doen vandaag, maar ik weet niet wat. Ja, dat was het stom, hè, dat je zoiets kunt vergeten. Dat is pas vuurwerk. Ja, dat moet je warm houden, zo'n gewei, hè? Alsjeblieft. Hé, jij brengt me op een idee. Die wol stijgt altijd naar mijn bol. Ik dacht dat je paddenstoelen wou zoeken. Dat is waar, je hebt gelijk. Zo, nou zit je lekker hoog, dan kun je tenminste goed zien. Laat me los, ik zit net zo hoog als jij, dat slaat nergens op. Ah! Als ik iets zie, dan zeg ik het lekker toch niet. Heb je nou je zin? Dit voelt wel aan als een paddenstoel. En toch heb ik het gevoel dat ik de plank weer helemaal misla. Oh! Oh! Hey, samen uit, samen thuis, hè? Een echte paddenstoel. Heb jij zo'n grote pan in huis? Ik niet. Oh! Ik zag het wel, hoor. Dolly, vang jij dat alles op? Ik heb alles al. Bedankt. Pas nou een beetje op. Straks heb je er niks meer aan. Bedankt, Dolly. Als ik jou niet had, zou ik nooit meer kunnen lachen. Hij wordt echt gek. Er moet hier nog veel meer in de buurt zijn. Krijgt hij daar nou nooit eens een keer genoeg van? Help me nou even, Dolly. Was ik maar vrouwtje theelepel. Wat wil ik nog meer, al zeg ik het zelf. Kies maar uit, ik heb ze in alle maten en kleuren die je maar wilt. Oh, wat jammer dat je deze nou hebt geplukt, Boes. Hoezo, ze zijn toch uitgegroeid? Deze zijn giftig, deze nog giftiger. Ja, laat maar, ik snap het al. En hier mag je niet eens lang naar kijken. Als je nou eens gewoon naar de groenteboer gaat, dan heb je altijd groeien in huis. Waarom zou je makkelijk doen als het ook moeilijk gaat, hè? Nou is al dat werk voor niks geweest. Hé? Niks voor niks. Moet je deze maar eens even bekijken. Oké? Kom nou maar mee, dan zal ik een lekkere uitsmijter voor je bakken. En toch heb ik zin in een paddenstoel. Voelt wel erg zacht aan voor rotsen. Het lijkt een beetje op het waterbed van tante Nelly. Zal ik je eens wat vertellen? Dit zijn paddenstoelen. Wel, nee. Paddenstoelen die voel je haast groeien en ik voel niks. Ik zeg maar niks. En ik heb er eten op het vuur staan ook. Dat kun je wel vergeten. Volgens mij gaan we naar de maan. Oh, poe.
boos. Als je nog één keer over paddenstoelen begint, dan maak ik gehakt van je. Stil nou, ik heb zo'n honger. Die loopt veel te hard. Dat wordt een hele stevige bekeuring. Dat heeft geen zin, Kanga. Je kunt toch nooit zo hoog komen als adelaar. En bovendien is het levensgevaarlijk, zo hoog met die kinderen van je. Je wilt toch dat ze veilig zijn? Los? Ja, dag. Je denkt toch niet dat ik een beetje simpel ben? Mama, mama! Mooi is dat. Rustig maar. Ik los het wel even voor jullie op. Boes! Boes! Wakker worden! Kanga is in gevaar. Adelaar heeft hem meegenomen. Rustig maar. Halt in de naam der Boes. Goed dan, ik heb meer pijnen op mijn boog. Ja, dat is allemaal wel, maar... Banzai! Hoe was het ook alweer? Nog een keer. Nog een. Je wordt bedankt! Niet zeuren, Dolly, zonder pijl heb ik geen stijl. Jappa! Wie heeft er een pleister? Help! Mama! Wat een narigheid. Daar kunnen we toch nooit bij komen? Kun jij nog een beetje zwemmen? Je denkt toch niet dat ik verkouden wil worden? Je hoeft toch niet ziek te worden, je hoeft alleen maar te varen. Oh ja, en hoe wou je dat doen zonder boot? Heel goed, Dolly. We hebben een boot en toch varen we niet. Je moet hem toch ook echt alles vertellen? Toch nog sterk, zo'n touw. Krokodil? Zeg geen geintjes, hè, Dolly. Daar kan ik nou zo kwaad om worden als de mensen zomaar om niks een beetje paniek lopen te zaaien. Oh, achter je! Oh, hou jij dit eens eventjes voor me vast, dan zal ik jou eens een paar lesjes fatsoen bijbrengen. Help, ik weet niet meer hoe ik moet verdrinken. Poes, je weet toch wel dat je veel te zwaar voor me bent? Geen geintjes, Dolly, je ziet toch zelf wel dat... Jippie, ik weet weer hoe ik moet verdrinken. Oké? Er zijn er meer die over het water kunnen lopen. Voorlopig blijf ik maar eens lekker aan land. Geen rare krokodillen die je aanvallen en ook geen idiote zaagvissen. Wat is er, joh? Heb ik wat van je aan? Sorry, shampoo. Dit is even tussen mij en die boom. Zullen we dan maar? Ik wil naar mama toe. Het is dus de bedoeling dat we een brug gaan bouwen. Begrijp je het een beetje? Oh, net op tijd. Stel je voor dat je zo'n boom op je kop krijgt. Eén, twee. Wat een makkie. Niet erg slimme. Je zegt het gelukkig zelf. Is er geen langere in de buurt? We kunnen ze toch aan elkaar binden? Briljant. Daar kom ik nou weer niet op, hè? Ik stuur wel een rekening.
aan. Gaat ie lekker shampoo? Wat zijn wij aan het doen? Dat gaat zomaar niet. Als dat niet genoeg is, dan wil ik meer. Dit is beter geschikt als brandhout. Meen je dat nou echt, Dolly? Shampoo, kom eens hier. We zijn nog wat dingetjes vergeten. Nou, die heeft voorlopig geen tijd voor ons, hè? Heeft hij toch snel gedaan, al zeg ik het zelf. Dat is het. Ja, dat is al wel lang genoeg. En nou allemaal tegelijk loslaten. Jata! Gewoon nog een keer proberen. Dat werkt nooit. Jawel. Dat moet je eens voor mijn neus proberen. Het werkt. Dit wordt het helemaal. Jatta! Dat heb ik wel eens een keertje beter gezien. Van onder. Toch is het niet zo ver weg. Ja, jij hebt makkelijk praten. Oké, Sophie, laat die tandjes van je maar eens even zien. Hier wel, niks aan. Hou je maar niet in, Sophie. Banzai! Iedereen riemen vast. Pak mijn hand maar, dan komt het zo van elkaar. Ja, ik snap ook niet waarom ik het gedaan heb, maar ja, iemand moet toch het vuile werk doen, hè? Dolly, laat me komen! Klaar is Boes. Draai je maar. Zo ja. Gaat u maar rustig zitten, mevrouwtje. Eisen met die handel. Oh nee. Harder trekken, stelletje luiwammes. We halen het. Gelukkig maar. Wou ik maar even zeggen. Heel slim. Ze zijn natuurlijk hulp aan het halen. Hallo, dat klopt toch, hè, jongens? Ja, tof? Ja, natuurlijk. Wat zouden ze anders moeten doen? Ik ben niet bang en ik ben niet bang, want een echte boes die is nooit bang. Ik wil naar mijn mama.